Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Mandariba heeft de afgelopen tijd te maken gehad met een golf aan inbraken. Dat heeft de politie tegen de Extra gezegd. De omgeving heeft altijd al veel te maken gehad met inbraken, maar dankzij een preventieproject was het de afgelopen periode juist relatief rustig. Sinds enkele weken is het aantal inbraken echter enorm gestegen. Daarbij gaat het vooral om inbraken in de wijken Montaña, Cosgrandi, Fuik, Santa Rosa en de wijken daaromheen. Het multidisciplinaire team van Curaçao heeft onlangs een bar aan de Calle Charles Maduro gesloten. Het gaat om de Prestige Bar. De bar zou volgens omwonenden vele nachten achter elkaar tot diep in de nacht keihard muziek hebben gedraaid, waardoor ze niet konden slapen. Het multidisciplinaire team geeft toe dat er inderdaad sprake was van muziekoverlast. Ook waren de papieren van de bar-eigenaar niet op orde. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por sirvi y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga sempre conosco. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. Coração te que no meio do mundo. Se a botar coração, não te importa se botar ela blow. A botar coração, botar me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. George Hernandez is verkozen voor de komende 3 jaar tot voorzitter van de vakbond APVO, de grootste vakbond van Curaçao. Hernandez werd verkozen met 473 stemmen. Nummer 2, Albert Martina, had er maar 11 minder, 462. George Hernandez is blij met zijn verkiezing en zegt dat hij nu hard wil gaan werken samen met de APVO aan het landenpakket dat de Curaçaose overheid met Nederland is overeengekomen, om zo te zorgen dat er meer financiële tranches in de richting van Curaçao kunnen komen. Het Curaçao Biomedical and Health Research Instituut gaat een groot onderzoek doen naar de gevolgen van COVID voor kwetsbare gezinnen. In het Curaçao Biomedical and Health Research Instituut zijn onder meer Dr. Ashley Duits en Dr. Izzy Gerstenbloed vertegenwoordigd. Het wordt een samenwerkingsproject met de universiteiten van Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Utrecht. Er zullen minstens 100 mensen in kwetsbare gezinnen worden ondervraagd over de gevolgen van COVID. Het duurt 2 jaar en daarna moet er een beter beeld komen over wat de consequenties zijn van COVID en de maatregelen die de regeringen hebben genomen voor mensen die opgroeien in een kwetsbaar gezin. Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Op Aruba zal gouverneur Alfonso Boekhout vandaag beginnen met de eerste ronde van gesprekken voor de vorming van een nieuwe regering op Aruba. Afgelopen vrijdag waren daar verkiezingen en die zijn gewonnen door de partij MEP van minister-president Evelien Wever-Kroes. Zij behaalde 9 zetels. Daarna kwam de AVP van Mike Eeman, die behaalde 7 zetels.
De nieuwe partijen Raíz en MAS behaalden 2 zetels en Action 21 van Miguel Mansour haalde 1 zetel. Gouverneur Boekhout zou vandaag in eerste instantie met de leiders van deze partijen gaan praten. Verder volgen nog meer gesprekken. Zangeres Ronalis Libier Casimiri heeft het festival Un Canto pa Corsau gewonnen. Dat deed ze met het nummer Amor lo prevalecer. De liefde zal overwinnen. Libier Casimiri ontving dit weekend de prijs. Vorig jaar was er vanwege de coronamaatregelen geen ruimte voor Un Canto pa Corsau. Dit jaar ging het wel door. Er deden in totaal 14 zangers en zangeressen mee. De Curaçaose topsprinter Jurandy Martina heeft gisteren bij zijn laatste Nederlandse kampioenschap atletiek de titel veroverd op de 200 meter. De 36-jarige Martina won met 20:76. Daarmee werd hij voor de 6e keer in zijn carrière de winnaar op de 200 meter. Hij was ook 7 keer de Nederlands kampioen op de 100 meter. Martina maakt zich nu op voor zijn 5e Olympische Spelen. Hij loopt in Tokio de estafette met de mannen op de 4x100 meter. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.